Mooi dat je allemaal luistert. Welkom op het YouTube-kanaal van de podcast van Weltspraken. En dan hoor ik hoe denk, podcasts op YouTube, die zijn niet goed. Maar ja, we moeten er toch aan mee, hè. En hier haal je een groot bereik binnen en kun je mooie tekst toevoegen en zo. Dus vandaar dat hier doet. Wie wil gerne vullen in de spraken, oude spraken kun je. En wie wil gerne ook een gesprek aangaan met u. Hoor je dit nou, denk je van, kun je het daar eens een keer houden, laat daar hoe leggen eens een keer houden misschien. Of, god, hoe zit dit nog veilig, of dit of dat. Ik wil er gerne een keer met u houden kuien. Ik wil er wel eens een keer achteraan, om dat allemaal uit te pluizen. Vind ik hartstikke mooi. Ik hoop dat je het ook mooi vindt. Druk even op dat belletje, dat je altijd bericht krijgt, altijd eens een keer weer wat nieuws opkoopt. En wie hoopt ook dat er regelmatig wat nieuws opkoopt. Maar dan hebben we natuurlijk oefen nodig, want als je geen vragen krijgt of ideeën aan het drinken krijgt, ja, dan brandt het vanzelf van een keer op. Maar hij nog wat, komt er met, door ons hierbod op YouTube. Wie hebt ook een Soundcloud, daar kun je ook terecht, Soundcloud/Weltspraken. En ondertussen kun je ons ook via Gmail bereiken, weltspraken@gmail.com. Nou, en hoe schrijf je dat nou? WEARLDSPROAKE @gmail.com. En wie zou dat hier, omdat dat hier mooi kan op YouTube, ook even in beeld brengen. Bam, naar reed. Door ons bericht, laat het weer of het toe aansteekt of het niet aansteekt. Maar als het toe niet aansteekt, wel even vertellen, wordt dan wat moet. Ajo!